Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, tot er aan niet toe. Bij Cyphertime zie je altijd welkom. Vandaag zijn wij Henk, ex-Renegade, representeren Grafvrouwers en we hebben een interviewtje afbouwen. Let's go! Alright, haast. 3 vragen. Wie zie je er? Wat heb je al gedaan? En wat ga je nog doen? En waar kun je je terugvinden? We zijn onze zaak. Ik ben Ikke, Parker, DJ Bass. en je kunt ons vooral terugvinden op Facebook. Als je enkel onze Facebookpagina hebt gevonden, dan heb je links naar alles. De merchandising, crewnecks, t-shirts, mixtapes. Fysiek of digitaal, allemaal via de Facebookpagina. Mixcloud van Bass met mixtapes. Dit gaat te downloaden van YouTube Art. Dus daar vind je alles op terug. Dus, En deze is nu een jaartje oud, dus er gaat een nieuwe binnenkort komen, dus volg die shit. En ciao. goed. We zijn het gangstduo Chaz en Jalou. Hij is Chaz, ik ben Jalou. Je kunt ons terugvinden op Facebook of YouTube, er is alles beschikbaar, clips en er is ook merchandising voor u wel. Onder de naam Chaz en Jalou. En wat wij in de toekomst nog gaan doen, we zijn bezig aan ons eigen project en dan ook nog een project met Gangster Squad. Dat is een project met de oude en de nieuwe generatie van gangster hiphoppers. Dus zeker blijven checken. Mijn naam is Jones. Waar je me kunt vinden? Op YouTube. Geef me views. Verder op Facebook. Facebook, je weet zelf. Ik ben met 2 projectjes bezig op het moment. De Slopster en Jones EP. Shout-out naar Slopster. Shout-out naar Nuffam. Die Slopster EP die komt snel. Ik ga er geen datum op plakken of zo, maar die komt wel. De mixtape dat gaat langer duren. Ja, in de toekomst, plannen. Veel samenwerken met mensen. Ik heb fijne naamjes, die ga ik ook nog niet verklappen. Maar dat komt wel. Ja, verder geen... Alright, ben je er klaar voor? Want let's cypher! Zeker, jelle. This is the cypher right here. Dit is old Chaz en Jalou. Dit is old Zet. Dit is old Zet. Hey joh, je weet hoe laat het is zonder te kijken op je klok. Ja, die tijden zijn veranderd sinds die eerste is gedropt. En je hebt er geen gedacht van, dat vind ik nog tof. Dus de commercie die ik haat, maar je weet het is al love. Hey, ik werkte bij Free Record, maar ze dropte me en schopte me. Of ik stopte, nu drop ik shit wat in een shop ligt. Of toch niet, nee, want commercieel is niet mijn topic. Ik bleef ondergronds, gelijk een boom met zijn wortels. En ik heb je shit gecheckt, die flows zijn niet echt goed. Maar je weet het toch, als Peter of je ziet heel smooth. Hey, ik geef je tijd voor dit. Ik kan het wel begrijpen als je niet meer bij me zit. Dus leg je erbij neer voordat je tijd verspilt. En fuck parels voor de zwijnen, geef je lijnen knul. Dus geen kook, maar die pondjes zijn zo top dat de neus hoe dan ook wordt geslopen en zal verdwijnen, lul. Geen poses en maskers hier, enkel dozen skills en een pak plezier. Passie als motivatie, geen status en een pak papier. Geen dikke bakken en flappen, ik leef geen fantasie. Beide voeten op de grond, zo bollen de mannen hier. Dit is geen hobby, maar mijn hart en ziel. Hard gewerkt voor wat we hebben, kom checken als je resultaat moet zien. En fuck Facebook vriend, dit is het echte leven, waar echte mensen echt respect geven. Dus gooi die duimen op, want we fluimen op. Elke kop die haat op onze zaak, haten op ons, het is geen optie. Dus stop die praatjes maar, vraag me naar wie dat erop G. Parker Bass, Ikke zijn de namen die je hoort zie. Gevestigde waarden samen met de nieuwe namen. We kwamen en zagen dat we klaar waren voor overname. Fuck je domme vragen als je weet wat het antwoord is. OZ, aanzet, elke hater weet wat het is. Onze zaak en Jones die boy, yeah. Daar stond ik aan, nieuwe Nike's en een e-spike. Choken van lokale helden, ik had de beste plek. Nu sta ik op stage zonder hoodie of fancy pad. Alle ogen op de maan, dit is de beste plek. En mijn chest sta ik bestempeld als beloftevol. Maar eigenlijk zijn we als Oulari en Stroepa voor de goal. Ieder zijn eigen standpunt, ga niet tegen schenen stampen. Dit is kostbare boy, dus praat minder en handel. Zoveel flow, ja ze noemen me een flower. Ik breng altijd de waarheid als ze daden bij bekentenis. Ook als Chaz geen bekentenis, als ik zonder centen is pluk ik toch weer de vruchten alsof het nu even lente is. Endless is die motivatie van onze zaak op onze zaak. Dit is de nieuwe generatie met Anastasie. Blaas die boxen nu weg, alsof ik rappers heel verlegen in een boxershort zet. Zorg aan mijn hoofd en een J aan mijn lippen. Rook in mijn neus, handen gaan mee met de beat om te spitten. Verder niks veranderd, ik doe mijn ding, doe mijn zin nog steeds, alsof ik verder wandel.
zonder iemand naast me. Velen zien komen en velen gaan er, maar dat is de gang van zaken. Als jij te maken hebt op de straten, België sta op, ik vraag het. Ik ben hongerig als Bart te leven, vermagerd maar toch eet. Ik mag niet klagen en toch weet ik ben een zondaar niet als Jezus, toch vergeef ik en leef ik. Ben ik bewust van mijn dingen en toch gebeuren ze. Velen de hoek om zien gaan en nu treuren ze. Velen hebben geen baan en zoeken nu naar een naam, kunnen niet komen ze gaan. Iedereen doet iedereen na, ik heb voor een mil op de bank. Shit, was dat maar waar, dan was ik al daar. Zonder stront aan de knik. Yeah, Zack, go gangsta, what up? And you don't stop. My whole crew out. One of a kind MCs.